Ondertussen komen Jeroen en Lambik aan in Sluis. Lab, is oorlog aan de gang? Ja, voor een caféruzie is het een beetje overdreven. Kom, gaan zoeken naar Edelman die oog kocht. Kunnen we niet beter wachten tot de hagel bij over is? Geen tijd, zal kogels opvangen. Bik ondertussen zoeken. Hallo, welkom bij Kikker TV. We zijn vandaag in Sluis, want 20 maart is de Wereldverteldag. Daarbij wordt dus in Sluis voor jongeren een rondleiding georganiseerd, evenals vele andere evenementen. Goedemiddag, ik ben Mathieu Oosterling. Ik ben werkzaam bij de VVV in Sluis. En wij gaan u iets vertellen over de Wereldverteldag. Ieder jaar hebben wij in maart de maartwandelmaand, maar dit jaar doen we iets extra's in verband met die Wereldverteldag op woensdag 20 maart. Want dan doen we iets extra's voor de kinderen. Hier in Sluis is dat bijvoorbeeld een rondleiding voor kinderen van een jaar of 8. De gids vertelt dan in voor kinderen begrijpelijke taal. En ze geven bijvoorbeeld uitleg over Jantje van Sluis, het Belfort en Van Dalen. Zo hebben we ook in dit kader een kinderrondleiding in Aardenburg. Daar wordt bijvoorbeeld verteld over het Castellum en het verhaal achter de popklokken. In Breskens, Terneuzen en Hulst daarentegen worden er in verband hiermee verhalen verteld. En dat gebeurt in de bibliotheek of bij de VVV zelf. En kinderen kunnen zich hiervoor dus opgeven bij de VVV's in de betreffende plaats. En bij 10 deelnemers gaat de activiteiten dus door. En alle deelnemers ontvangen ook nog eens een gratis Suske en Wiske stripboek. Dus ik denk alles bij elkaar een reden om zeker mee te doen die dag. De Wereldverteldag voor het eerste maal dat het in Sluis op deze manier wordt georganiseerd. Ja, dat is de eerste keer. Ja. En u noemde de naam van Van Dalen. Misschien wil u daar iets over zeggen? Dat is het standbeeld wat hier vlakbij staat. Dat is dus de schrijver van het woordenboek. Ja. Hij is hier geboren. Hij ligt hier uiteraard ook begraven op de begraafplaats. Hij is hier onderwijzer geweest. Dus dat maakt het voor Sluis toch wel heel bijzonder om er dan eraan te verbinden. Dat Van Dalen, dat is iets heel aparts natuurlijk hier in Sluis. Dat is een verhaal apart. Oké. Tot wanneer kunnen mensen zich opgeven voor deze activiteit? Liefst natuurlijk zo snel mogelijk, maar het is woensdag, dus tot dinsdagmiddag, zeg maar. De rondleiding duurde dus ongeveer 1 uur. Dus het is niet heel vreselijk lang voor kinderen, want dat moet natuurlijk niet al te lang duren. Maar dus zeg maar tot dinsdagmiddag kunnen ze zich op alle plaatsen aanmelden. Oké. Ja. Ja.